Na deze reportage denkt u nooit meer te makkelijk over een boom. Want we gaan vandaag tijdens een bomenwandeling op landgoed Aarwinkel met Pascal met ze communiceren, maar vooral ook naar ze luisteren. Ben jij nou een boomluisteraar of een boomfluisteraar? Ja, dat is een goede vraag. De ene noemt het een boomfluisteraar en de andere noemt het een boomluisteraar. We hebben een kastje, dat is zo groot. En dat koppel je aan de telefoon via Bluetooth en dan hopen we de sapstroom te horen. En dat kun je met bomen en met planten doen? Bomen en planten, maar ook paddenstoelen, dat gaat ook. Dat kun je ook doen. Bizar. Ja. Nou, we gaan eens kijken of die wilt. Oh, het kan op de bast, maar ook op de blaadjes? Ook op de blaadjes, ja. Dan is er meer fotosynthese vindt dan plaats in de blaadjes, dus je hebt meer activiteit. Ja. Hier kun je al zien wat de sapstroom is. Dat is nu en dat is nu even op- wat je... Ja, dus wat we nu hier hebben aangesloten, dat zie je nu hier. Het leukste is natuurlijk dat je hem ook kunt laten horen. Nou, dat geluidje ken ik. Dat is, we zijn gekoppeld. Dat is een boom die je hoort. En je ziet hier de duidelijke pieken dat er heel veel activiteit is. En je zult dadelijk bij een andere boom zien dat het een hele andere golflengte krijgt, een hele andere golf. Op het moment dat je blaadjes gaat vasthouden, zou je een verschil kunnen horen in het geluid. En je hoort het ook al. En je kunt het ook zien aan de golven. Mooi man, hoor je het verschil hoor? Hoor je het verschil? Fenomenaal. De streepjes symboliseren de noten. En de streepjes gaan van laag naar hoog. Dat symboliseert de toetsen op het klavier. Dus hoe langer de streepjes zijn, hoe langer de noot is. Hoe korter de noot is. Ah ja, daar komt hij. Ja. Kijk, en dan zie je ook al meteen een andere golf, zie je? Die van de Robinia, die was Die was die all over the place. over de place en deze is wat rustiger. Ja. Dit is toch een soort mindfulness? Dit is mindfulness, ja. Hier kun je gewoon uren naar luisteren. Dat is een ongoing proces. Dat is geen begin en geen eind. Het blijft gewoon doorgaan. En als we het met 2 man doen, dan... Ja, kijk, dan zie je al verschillende pieken. En dan zie je ook dat die ook weer rustiger wordt en toch ook weer veel dichter bij elkaar zit met zijn golflengtes. Mooi hè? Ja, dit is... Pascal, Kijk, en hij reageert op jou dat jij dat mooi vindt, zie je dat? Die golf hier, die piek. nee. Welke boom is dit? Dit is de Thuja spiralis. En je ziet ook wel andere golven, hè? Golflengtes. Pascal, als je na een wandeling met jou over landgoed Aarwinkel niet helemaal zen weer naar huis gaat, dan doe je iets verkeerd, denk ik. Dat is iets fout, ja. Maar je komt, wie dan ook, ongeacht wie, je komt zen thuis. Je komt ontspannen terug op de tuin waar we normaal starten.